Oké, beste mensen, goedemorgen. Fijn dat je me weer binnen. Wij gaan even oefenen voor het wedstrijd zwemmen. We are swimmers, caught in the tide, this black river, shadows of night, into the... Ik werk in het boetebad Oranjewoud in 66, zo'n 60. En er wie een mevrouw, dat wie mevrouw Jager, die zwommen daar met mensen met een verstandelijke beperking. Toen kwamen ze bij mij, had ik wel helpen willen met het zwemles Jaan, maar mensen met een behandeling. Nou, dat wou ik net, want ik kwam uit Dordrecht en Amsterdam. En hier ik eigenlijk van mijn leven nog nooit een verstandelijke gehandicapte zoen. Wij gaan strakjes weer even eerst achter het startblok staan, behalve Sam. En dan roep ik naar de start, dan ga ik op het startblok. Nou, zei ze, maar kom er eens een keer te zien. Toen ben ik erheen geweest en dat heb ik verleden. Want ik wie oer. Ze ziet het in mijn head, joh. Dat is zo mooi. En ja, dat is juist begonnen. Op uw plaatsen. Ik heb hier Sam, Rianne, Alienke, Janneke en Adrie. En als ik je nou vertel dat Sam nog maar pas een jaar of 5 een diploma heeft en nou al zo goed mee zwemt, dat is echt waar, dat is een topper, jongen. Hey Sam, wat bist al hier van de morgen aan het oefenen? Een oefenen is die houdt met de rugkrol, buikrol, koprol. En van waar krijg je al het zwemles? Uit de zwemles krijg ik voor Bob, al heel veel bouwke. En wat vies je van Bob? Hij is een geweldige vent, ik mag hem wel. En vies dat ik gezellig? Ja, ik vind het heel gezellig. Dus omdat ik het leuk fijn vind hier. Elke zaterdag kom ik ook vaak hier zwemmen. Bedankt Sam en heel veel succes met die zwemdiploma. Dank je. Ga ik weer verder. Wat ik mij maak in die, nou is maar 52 jaar. Alles wat die band mij maken, dat kan ze ik vertellen. Ze vertellen je hele leven wat er bij hun speelt, wat ze vinden, wat ze voelen. Kun je het je nou nog voorstellen dat je die stap uiteindelijk net maken hier? Had je het net niet in hier, want daar had je al eerst wat van weerhouden. Ja, dat klopt. Nou, dat kan ik me nou net niet voorstellen, maar wat wij dus bezieken, met vrijwilligers, dat de mensen denken van, hé, wat leuk. Oh. En dat je dan zegt zo, nou, daar wil ik eens wat meer van weten en dan ga ik in. Want gelf, het is zangenot. Als ik thuis kom, dan vraagt mijn vrouw van, wat heeft ze voor leuke dingen beleven van de morgen. En dat je dat dan vertellen kan en dat ze dan mij gediert. Oh, jawel. Dank je wel en dat je het nog maar lang dwam houden. Ik hoop het.